Ik zin de slaagkans en een winnende kraslot. De niet te wijzigen identiteit van een paspop. Soms zing de sedentaire eigenschap van een laptop. Het onschatbare dan op waarde geschat wordt. Het tastbare dat je niet zomaar kan vastpakken. Het makkelijk te tolererende van een lastpak. Rudimentaire van een zaak die voltooid is. Een glad gestreen glad Janus dat in de plooi zit. Soms zink het niet precies gerechte dat nooit mist. Het predatoren dat type verschonene prooi zit. Het willekeurige dat dolle vorm bepaald is. Het narratieve dat een samenhangend verhaal mist. Soms zink het simpele dat massa's complex is. Het onbegrijpelijke dat een middenbegrip ligt. De stilte aan de basis van een niet te stoppen kletskoes. Een volschaar die in essentie ossane precht doet. Soms zinkt normaal de die vast op een plek bluft. De vreedzame pacifist die in een gevecht kruipt. Een parelmoeren witte stambeeld dat gevlekt is. De omweg die van nature direct is. Soms zinkt het starren in een vloeiende cashflow. Het disrupterende dat voortaan de weg bouwt. Het conflictueuze dat een akkoord vormt. Het overal afwezige dat quasi niet voorkomt. De solitaire eenzaad die in een groep zit. Gestroomlinde rechtlinnige dat gehoekt is. Dilemma met de voor de hand liggende antwoord. De moedigheid die je nadrukkelijk bij de angst hoort. Soms zinken vastgelopen situatie met een uitweg. Het onbegrijpelijke met de duidelijke uitleg. Ik zin het onmogelijke met slaagkans. De slummerende slapende energie en de waakvlam. Het vanzelfsprekende dat niet voor zichzelf spreekt. De onwetende die je diepe van binnen wel weet. Ik zin het actiepotentiaal in een rustpunt. Soms zink het negatieve deel in een pluspunt. Ik zin de potentie die maar zelden benut wordt. Het onbreekbare dat uiteindelijk stuk gaat. Soms zink het permanente dat maar eventjes stand doet. Het stedelijk karakter van een veldelijk landgoed. Vijandige gedrag dat soms diep in een maat kruipt. Dynamische dat dan in een statische staat blijft. Soms zink het enkele moment in het tijdperk. De onzelfzuchtigheid dat elke egoïst heeft. Soms zink het afstotelijke dat aantrekt. Soms zink het kortdurende effect dat het langst werkt. De ruziemaker die een innige band schept. De marionet die zelf de touwtjes in aan. Addicts in het onbenullige dat plots aan belang wint. De slangen die een één doelbewust langs de stam klimt. Het ambivalente die terecht voor de raap is. De wakkere bakker die te midden zijn slaap zit. Ik zin de volwassene die steeds immatuur bluft. Het troebelmengsel dat onmetelijk puur bluft. Het digitale dat weer plots analoog wordt. Ik zin de blootgegeven informatie in het doofpot. Soms zing de vrouwelijke touch dat je in een man vindt. Een afwachtende persoon die plotseling aandringt. De contradictie die niet tegengesteld is. De nog te gebeuren anekdote die al verteld is. Soms zing begin in een slotzin. De wazige redelijkheid en de klare onzin. De monsterduistering te midden het zonlicht. Soms zinkt het afvloeisel dat gevangen in de bron zit. De rechterzee gewoon de mens die ze draai vindt. De super interessante speech die massasaai klinkt. Ik zin het dubieuze dat je geel te vertrouwen valt. Soms zingt de dam die vervliegt en al gauw stolt. De extravert die constant is een schulpkruip. Het impulsieve dat soms in het geduld kruipt. De flat earther die het veel te oog is een bal uit. Een onafgewerkt plot dat gij vervolg kent. Ik zin het middel dat te midden het doel zit. De schutter die op zich niet vrij veel van het doel weet. Soms zingt Eva die versmolten is met Adam. De eindmeet dat onzichtbaar is bij de aanvang. Soms zingt die in die verborgen in yang zit. De lucky number 7 die vervolgens een kans mist. Soms zingt de biljonair die eigenlijk broke is. De slapwandelaar die peest dat die woke is. De pionier die het laatste aan bod komt. De vrije insteek dat zit vervat in een slotsom. De neverending story die voltooid werd. Ik zin de origami artiest die nooit geplooid had. Soms zing de overvloed die eigenlijk schors is. Paranormale die direct te verklaren is. De middelpunt zo'n de kracht die aan man de rand waagt. De vleeseter die het antwoord meed op de hamvraag. De bejaarde die zijn leven lang kind bluft. De geheel ontdoeder die geregelde lint snuft. De vergeetachtige die alles ontdoet. Ik zin de klokgeluider die voorlopig zijn mond uit.
Ik zin de Goliath van Ben en de David. Het uitgebreide meesterschap dat zit in de basis. Ik zit me niet meer dan nog wijs maximaal wordt. Soms zing de ongeletterde die in mijn taal stort. Het buitenbeentje dat er overal biedt past. De kalligrafie en willekeurige kriskras. Het einde die je lossen aan het begin van de reekslag. Ja, soms zingt de alfa en soms zingt de omega.